Het is moeilijk te geloven hoe weinig je zorgen kan maken over je toekomst. Je dag zo in te delen in een wereld als dit, dat op het eind je helemaal niks hebt opgeleverd. Nou, zo kwam ik dus aan de bijnaam Komkommeranus. Ja, het was een doodnormale dag in Zeeland. Weet je, het is gek hoe het allemaal begint. Iedereen die pusht je overal heen, iedereen heeft advies voor je en toch eindig je met lege handen. Ik heb een neefje, die is 12 en je moet nu al bepalen wat hij later wil worden. Wij niet, wij leven van dag tot dag. De zorgen van morgen moet je bewaren tot morgen en zo simpel is het. Natuurlijk, wij hadden ook ouders en leraren die ons van alles probeerden wijs te maken over de maatschappij. Volgens onze leraren waren wij niets nuttig. Volgens onze ouders waren we losers en wij vonden het allemaal best. Kijk. Ik denk dat wat de leraren en ouders een beetje onderschatten aan het preken, was dat het meestal ging over hun mislukte leven, in plaats van het onze. En wat ze vergaten, was dat het ons helemaal niks interesseerde. Wij deden het zo, en het was goed zo. We hadden onze bioscoop, en we hadden onze uitkering. Wat wouden we nog meer? En onze toekomst, die lag voor ons, en die lieten we dus lekker liggen. Misschien lag het ook wel aan de plaats waar we opgroeiden. Zeeland, shit. Een hoop water met weiland, nou had je het ook wel. Hey, ik zweer het jongens, het gaat over homo zijn. Echt niet, man. The Dark Knight gaat over een superheld die niet weet waar die staat in de maatschappij. Nee, Spider-Man die gaat daarover. Waar de Dark niet over gaat, is over dat homo's nog steeds niet zijn geaccepteerd door de maatschappij. En dan trekt hij een masker op om zijn ware identiteit te verhullen. Ja, met zoals die is bedoel jij dus gewoon homo? Ja, precies. En dan trekt hij ook nog een strak leren pak aan. Ja, nou, dan weet ik genoeg. Fuck jou, Jan. Hij heeft wel een punt. Fuck jou ook, Thomas. Maar Superman is dan toch ook homo? Nee, Superman is een alien. Dat is weer iets anders. Waarom is Superman nou weer alien en Batman homo? Dat staat er allemaal nergens op. Jawel, tuurlijk wel. En daarbij zou elke homo moeten weten dat een strakke rode onderbroek over een nog strakkere blauwe maillot, dat samen vloekt. Kutzooi. Ik ben vergeten mijn eerste versie van mijn boek op te sturen, man. Ik ga er vandoor, man. Ben je nog steeds bezig met die onderhandelingen en shit van het boek? Fuck, man. Als je zo doorgaat, word je nog de nieuwe fucking Anne Frank. Leuk boek, maar wel dood. Maar ik doe tenminste wel met mijn leven. Hé, wij hebben ook werk gehad. Ja, dat is werk. Maar dat is nou niet echt de toekomst, toch? De videotheek. Een educatieve kinderfilm. Ik zag Alien vs. Vibrator 5 zag ik al op mijn 10e. Lepeltje, lepeltje. Lion Cump. Shaki in de condoomfabriek. Happy Fact 19. Gun Raider. Black Bitch Down. Indiana Blows 8. SpongeBob Spermpants. Transformers. Transformers is geen pornofilm. Nee, maar hij was wel heel gay. Wel, tenminste leuk werk. Ik ken ons plaat, man. Hey, hoi. En toen waren het er nog maar 2. Als je hier de camera bij zou zetten, zou het een ideale reclame kunnen zijn voor een abortuskliniek. Ik denk wat ik nooit heb begrepen, is hoe Jan en Martijn zich neerlegden bij het feit van wat ze zijn. Ik zelf heb het nooit kunnen doen. Iedere generatie heeft zo zijn eigen kenmerk en naam. Als ik mijn generatie moest omschrijven, was het de fuck-all generatie. En Martijn en Jan waren de boegbeelden van deze generatie. Hey, trouwens, er komt waarschijnlijk een nieuw abortusdebat, hè? Waar de neuk heb jij het nou weer over? Ja, ik hoorde het op de radio. Ik bedoel, blijkbaar staat er ergens in de Bijbel geschreven dat je geen embryo's mag gebruiken voor wetenschappelijk onderzoek. Dat zal me echt aan mijn reet roesten. En trouwens, is het je wel eens opgevallen dat elke vrouw die tegen abortus is, een vrouw is die je toch niet zou willen neuken? Jippie-ki-yay.
Ja, die nieuwe Star Trek die is ook kut. Star Trek is al 40 jaar kut. Maar ja, die met Picard die was ietsje minder kut. Ja. Nou, net als met die neger met die metalen bril voor zijn ogen. Ja. Die andere neger met die voorhoofd, dat is een kut met zweren. Ja, die ja. Ik weet het niet hoor. Ik vind Star Trek zo onrealistisch. Zeker met die Picard. Ik bedoel, die is kaal. Ja, hij was inderdaad wel behoorlijk kaal. Dat is toch erg onrealistisch. Leg uit. Nou, wat? Ze zitten in de 24e eeuw of zo. Man komt bij de dokter. Hallo dokter. Hallo patiënt. Ik heb kanker dokter. Ja, dat is niet zo mooi. Piep, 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 piep. Zo, beter. Komt Picard binnen. Hallo Picard. Hallo dokter. Picard zegt, zoals je kunt zien dokter, ben ik nogal kaal. Ja, zegt de dokter. Daar kunnen we godverdomme weinig aan doen. Dat is toch onrealistisch? Hey, geef me nog even een sigaret, Roy. Ja, natuurlijk. Thanks. Het is ook niet zo dat niemand ons probeerde te redden. Hebben jullie het warme licht al van de warme Heer mogen ontvangen, jongens? Krijgen we godverdomme nou weer. Vloek niet, dat is een zonde. Terwijl jullie je klaar moeten maken voor het paradijs van de Heere God. Wie? De Heer, de herder, onze God. Die gast met die baard. Nee, dat is zijn zoon. Wat die kinderen dan? Wat? Ja, hij had één zoon. Jezus Christus, onze verlosser. Jezus Christus, dat is ook niet erg katholiek van hem, maar één zoon. Nou, jongens, kennen jullie het verhaal van de Heere niet? In het beginnen was er niks. En daarom moeten wij Hem bedanken voor zijn opoffering en voor het vergeven van onze schulden. En dat is het. Jezus, en ik had al Sex in the City nergens over ging. Jij gelooft het ook allemaal. Fucking hell. Kom op, ten eerste. Dat tweede deel dat was zo afgezaagd. En kom op, zoon van hoofdrolspeler nummer 1. Ik bedoel, fucking bullshit. En dan ook nog het verhaal van deel 2. Het sloeg helemaal nergens op. Alsof de Romeinen, de uitvinders van wegen, onderwijs, aquaducten, alsof die een man zouden vastspijkeren alleen omdat hij de beweerde zoon van God te wezen is. Jezus Christus. Ja, dit is gewoon waanzin hoor. Ik bedoel, Star Trek was nog realistischer dan dit. Precies. Met al die kikkers uit de lucht. Ja, er waren vast een stel joden met een kattenpul. Hey, hoe gaat het boek eigenlijk van je eindigen, Thomas? Weet ik veel. Zover denk ik nog na. Schrijf gewoon. Als je die film maar niet zo gay eindigt als andere films. Weet je wel, met van die bloopers aan het einde. Hoe leuk het wel niet was om die film te maken. Misschien een lepeltje. Oké. Bukken. Een educatieve kinderfilm. Ah, ik zag Alien vs. Vibrator al op mijn 10e. Stop dancing to the music. I've got reddest in a happy mood. Keep my groove on.
Shoe shine.